Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel je even kort voor. Ja, goedenavond. Mijn naam is Philip Ribbink en ik ben een bescheiden splinkter van de Hoots. Een wat? Een bescheiden splinkter. Een bescheiden splinkter van de Hoots. Philip, even terug in de historie van Stoots op de Hoots. Kan je er iets over vertellen? Ja, daar moet ik eventjes graven in mijn geheugen. En wat je zei, ik stelde me voor als zijnde bescheiden. En 16 jaar geleden stonden wij met een groepje mannen bij elkaar op een buurtfeest. Georganiseerd door, ik dacht scouting of door het gilde. Weet ik niet meer precies. Maar in ieder geval, dat was wel heel specifiek georganiseerd. En wat wij met elkaar onder het genot van een drankje zoiets hadden van, ja, eigenlijk moeten we zo'n buurtfeest organiseren voor de hele buurt. Dus niet een specifieke doelgroep, maar de hele buurt. En hoe leuk zou het zijn als je zo'n buurtfeest kunt organiseren met als doelstelling het ontmoeten van jong en oud met een dag-avondprogramma. Ja, en dat werd op een gegeven moment realiteit. En de oorsprong vindt dus eigenlijk achter het gemeenschapshuis van de Hots. In de avondzon met een gezellig biertje. Een paar man bij elkaar. Zo is het eigenlijk begonnen 16 jaar geleden. Een paar is 2. Nee, dat waren er toen al meer, denk ik, hè? Ik heb geen actieve herinnering. Die hebben we vaker gehoord. Ik kan me dat niet herinneren. Goed, we hebben dan inmiddels straks de 16e editie. Het wordt bigger and bigger. Hoe ga je dat dan aanpakken? Want dan worden natuurlijk de eisen ook veel zwaarder. Noem maar op, hè? Ja, dat klopt inderdaad. En nogmaals, we zijn een bescheiden groep, splinkteren. En de naam splinkteren, daar hebben we eigenlijk ook wel bewust voor gekozen. Omdat wij wel gevoeld willen worden door de buurt, maar niet gezien. Dus ja, dat heb je met een splinter ook, hè? Die voel je wel, maar die zie je niet. Waar die ook zit, precies dat. Als die tenminste erg kort is. Ja, zo is het precies. En dus nogmaals, in anonimiteit. Destijds hebben we geprobeerd om een programma samen te stellen. En dan zit je met een aantal mensen bij elkaar. En die groep die is groter geworden. Maar ja, toch met zo'n 7, 8 mensen jaarlijks een buurtfeest in elkaar draaien. Wat inderdaad van groter naar groter is geworden. Ja, dat is wel een uitdaging. En het is elke keer weer opnieuw een genot om met deze mensen aan tafel te zitten. Dit met elkaar te doen. Met ieder zijn of haar rol daarin. En het wordt inderdaad steeds groter en groter, dat klopt. De toegankelijkheid, daar wil je het over hebben, hè? Ja, dat klopt. Nou ja, goed. Als je dan terugdenkt naar 16 jaar geleden, dan bedenk je een programma in de ochtend, middag en avond. Dus dat betekent best wel wat. Het is een lange periode van tijd. En ja, dan hoop je dat het zonnetje schijnt. En en wat voor programma stel je dan op welk moment samen? Dat is een uitdaging. En zeker met 8 mensen, dan iedereen heeft daar zijn inbreng. En we doen het echt allemaal samen. En zo'n buurtfeest inhoudelijk betekent ook dat je moet zorgen voor stroom, voor water, de EHBO, de vergunningen. Dus er komt nogal wat bij kijken. En als ik zo kijk naar onze laatste poster, ook het ontwikkelen van een pakkende poster. Ja, dat is toch altijd wel een uitdaging. Ik hou hem even in beeld, dan hebben we dat meteen gehad. Kijk eens hier, daar is die Stoots op de Hoots op 7 september. Zaterdag 7 september daar bij om en rond de kerk op de Hoots. Zo is het precies. Ja, hebben we die poster ook meteen even goed in beeld gebracht. Ja, en dan kijk ik zo naar die poster en dan zie ik de pauw, de trots. Hè, en mijn dialect is niet zo heel sterk, maar de Stoots op de Hoots is een uitspraak waarbij we met z'n allen ook trots zijn dat we dat voor de 16e keer mogen doen ook. Zo trots als een pauw. Absoluut. Ja, daarom zei je dat, hè? Ja, en met alle kleurschakeringen. En dat kenmerkt ook wel de groep mensen die zich hiermee bezighoudt. Met ieder zijn kwaliteiten. En als je dan kijkt naar de inhoud waar je naar vroeg, dat heeft zich eigenlijk ook wel ontwikkeld. Voor jong en oud, goed toegankelijk, letterlijk en figuurlijk. Hebben we ervoor gekozen om het ochtendprogramma voor de wat oudere medemens samen te stellen. Dus dan kijk je ook naar wat voor soort muziek. Frühschoppen. Ja, dat. Frühschoppen. Ja, dat eigenlijk wel de hele dag. Ja. Früh en laat. Maar dan wil je die
toch de mensen op leeftijd wil je bedienen van passende muziek. Dus vandaar ook die Alt-Böhmische. En dan wil ik, die zijn eigenlijk voor alle leeftijdsgroepen wel toegankelijk. Maar de oudere mensen die komen daarvoor. En dan in de avond dan is er een live band. En ja, dat trekt dan ook weer een andere leeftijdspubliek. En dan heb je het Moelientje. Dus een DJ die dat aan elkaar draait. Wacht, ik zal het even goed zeggen. Het Moelientje. Dat klinkt toch echt veel beter. Het klinkt toch iets beter in het dialect, hè? Sorry. Weet je, zometeen komt Bart Merks en die gaat het dialect echt helemaal compenseren. Ja. Dus het programma, nogmaals, als je daar naar kijkt en ook de invulling daarvan, dan hebben we een koffieklatsch. Dus dan brengen mensen zelf gebakken vlaaien mee. Nog steeds welkom trouwens. Er is een barbecue, brouwerij Rolduc staat er. De scouting is vertegenwoordigd. Er is een stoomtreintje. Een groot luchtkussen staat er. Veilig springend voor jonge kinderen. Dus die line-up ook van de hele dag wordt rekening mee gehouden om jong en oud met elkaar te verbinden onder een kopje koffie of tijdens een biertje, een drankje 's avonds. Jij zei daarnet om vanaf de ochtend, maar ik zie hier staat vanaf 3 uur vindt het plaats. Ja, dat klopt. Maar dan is er ook al koffie en vla. Dus ook al in de ochtend beginnen wij. Hè. Dus we beginnen vanaf 's morgens vroeg op te bouwen. Hè. Dan gaan we rond een uur of 11, 12 zijn wij klaar. En zo langzaam gaat die dag van start. En eigenlijk komt het publiek ook al heel jong. Zo ook de vrijwilligers om te helpen met het opzetten van. Maar je hebt helemaal gelijk. Het programma staat officieel vanaf 3 uur. Koffieklatsch, hè? Als ik dat woord bekijk, koffieklatsch is ook een item in Kerkrade, hè? Ja. In het gemeentehuis en in de Slaagboom is dat om de zoveel tijd koffieklatsch. En worden daar wat mensen uitgenodigd. En dan wordt daar flink geklatst onder de koffie. Goed zo, ja, maar dat gebeurt ook op het buurtfeest. Ja. Dus mensen ontmoeten elkaar daar bij de koffie en de vla. Maar ook zo 's avonds. En die mensen, dat is echt een happening op de Hols. Mensen kijken daar ook een jaar lang naar uit. Net zoals bijvoorbeeld met Oud Opnieuw. Dan tref je oude bekenden die ooit op de Hols hebben gewoond. En die komen jaarlijks ook terug. Dus het is het ontmoeten van jong en oud. Ja. Die op het moment op de Hols wonen. Maar ook mensen die daar al jaren geleden vertrokken zijn. Die dan terugkomen. Trouwens, hier staat trouwens ook. Bak zelf in vlaai of taart. En lever je gebak in op zaterdagochtend 7 september... op het plein voor de kerk. Ja. Hoe laat? Wij zijn er... Nou ja, Patrick, daar had je het net over. Hè. Die staat al vanaf een uur of 7 staat die klaar, hè? Platenbakken. Ja, nee, om te ontvangen. Wacht even. Nee, weet je... Patrick Eipelaar trouwens, ja. Ja, bij deze. Goed, in ieder geval... Dus er is altijd ruimte voor... En het is een heel lief feest ook. Dat wil ik ook benadrukken. Waarbij mensen thuis vlaaien bakken... en dat 's morgens vroeg komen brengen. Met... Je staat er dan ook versteld van hoe die betrokkenheid is van de buurt... om dit soort dingen te doen met en voor elkaar. Nou, ik zal je dat vertellen. Als het 's morgens een vlaai wordt gebakken... ik noem maar iets, een ribbeltjesvlaai... een abrikozen ribbeltjesvlaai... of kersenvlaai... of een gruwende vlaai... kunnen we misschien dadelijk ook nog even draaien. Gruwende vlaai. Dat is zo lekker vers dan, hè? Ja, dat is het. Ja. Hebben jullie ook wel eens gehad dat er zoveel vlaaien waren... dat er weet hoeveel vlaai over was? En die eten we dan 's avonds in de nabespreking eten we nog een stukje vla. Of in de ochtend als er opgeruimd wordt. Ja, dat ja. En daar hebben we trouwens ook nog steeds mensen voor nodig... om de volgende dag 's morgens op te ruimen. Kijk. Bij deze. Maar nogmaals... je komt er straks vast op terug met betrekking tot vrijwilligers. Ja. En als ik terugdenk aan die koffieklatsch die we ook al 16 jaar doen. Ik doe het dit jaar met Dion doet het samen met mij dit jaar bij die koffieklatsch. Dion? Wie is Dion? Dion, hè? Ja, kom maar kijken. Dit is echt een... weet jij de namen van die mensen van de Springteren allemaal uit het hoofd? Noem ze even. Want nee, dat is dat toch ga ik niet doen. Nee, waarom niet? Nou, omdat het juist de bedoeling is... in alle anonimiteit... dat we aanwezig zijn. Net zoals echte Splinteren. Want Petra Daas is ook een Splinter. Nee, flauwekul. Maar wel uitgenodigd. En ik heb gehoord uit geheime bronnen dat ze komt, denk ik. Ja, de vakantietijd is voorbij. Als ze een gaatje in de agenda zit, dan komt ze wel. Maar het is wel gezellig. Want de burgemeester, vrouw of de burgemeester, wethouders komen. Maar ook, het is voor iedereen. Ja, goedenavond Bart.
Goedenavond, Reiner. Ja, goedenavond, want toen is het allemaal in het plat doen aan ze mij vertellen. Ja, zeker. Vooral Jen en Jan van de Hollander aan de platen. Ja. Bart, de barbecue, daar hebben we het nog net over gehad. Er is toch ook een barbecue, vertel. Ja, moet ik even de barbecue vertellen? Ja, zo wel doen. We hadden, zeg maar, op dat buurtfeest, dat wist we allemaal, en voor allemaal gedronken hand en vooral een feest gevierd. Dan hadden we verzoeken heen door nog eens zin op Jetse eisen. En om 6:00, dan werd de barbecue aangeworpen. En daar komen er lekkere hamburgers en wierscheren en er zijn salades bij. En voor zorgen maar dat we voor iedereen jet hand. En wanneer met de barbecue dan op is, dan hebben we ook in de buurt nog een frietenboot. En dan schikken we er niet doorheen. Ja, er is dus dan alles gedaan voor met het mega druk werd. Bart, voor Handelslotte vertellen dat tu sowieso een groot dankwoord wils uitspreken naar lui die zijdelings en ook hoofdzakelijk betrokken zijn bij dit evenement. Hè? Ja, een dankwoord. Ja, dan met name naar vrijwilligers en ja, natuurlijk. Nee, dat is, dat wil ik even zo zeggen. Het buurtfeest Holz is natuurlijk net voor niks de 6e keer dat we dat nu organiseren. Chapeau. En ik moet eerlijk zeggen dat voor zo'n feest op zo'n laagdrempelige manier eigenlijk alleen maar kunnen vieren. Omdat we werden gesteund door allerlei bedrijven en ondernemers van de Hoots, maar ook Boese de Hoots, van Kerkraad, die ons door met helpen en ondersteunen. En daarna hebben we natuurlijk elk jaar een enorme hulp van vrijwilligers. Dat zijn ook allemaal buurtbewoners van de Hoots, die met komen helpen opbouwen. We hoeven daar geen lui voor eten huren, om zo te zeggen. Die lui, zeg maar, door Samstig, wenn het vast is, dan om 9 uur, dan steunt zeker 20, 30 man gereed die dat allemaal komen doen. Dan zijn we tot 1 uur of 12 eng bezig. En dan is het nog verdig. En om 1 uur of 3 vindt het vast aan. En het hele fijne is dat jullie onnog bereid zijn, wanneer ze een hele dag je viert en je feest had, dat ze daar zondagsmorgens in allerlei vreugde om 1 uur of 9 toch weer op de plei steunt. En dan in 2-3 stond alles opruimen. Ja, maar er moest alles beginnen bij het feit dat dit fest toch eventjes 9 stond doort was. Ja, ik bedoel, er zullen eerder door, maar officieel begint het vanaf 3 uur bis 12 uur. En dan kan ze net zeggen om 12 uur, 3 minuten op 12 ben ik heen. Nee, dan moet ook al het een en ander je doorwijden. Dan kan ze net zo zeggen dat ik omdraaien en adieën. Nee, dan moet misschien ook een klein beetje op je rumwijden, maar dat weet ze zelf. Ja, zeker. Zo'n avond is niet je door, om het zelf. Nee, zeker. Daar werd natuurlijk even nog opgeruimd. En vooral nog nooit kalt. Dat is ook wel wichtig. Ja. Bijzondere edities van Stoots op de Hoots. Ik herinner u even aan de jeu. Vertel. Ja, ik wilde graag zeggen, dat hoeven nog net zo wit in de vergangenheidsjaren om een hele bijzondere editie te houden. We hadden natuurlijk Café Hamers, wie we allemaal wisten, is een paar jaar geleden helaas gesloten. Maar die zijn natuurlijk ook al meer dan 100 jaar steeds die wirtschaft op de Hoots. Ja. En vier vongen als organisatie dat we met moeten doen. En we hebben er je benaderd en dan gevraagd van, wilst u het boegbeeld werden van ons buurtfeest? En terecht, je applausje voor dich, joh. Applaus, jazeker, ja. Ja, applaus zeg je nog. Ik geef er allemaal kippenvel nu, hoor. Ja, dat is geweldig. En je wordt meteen over, hè. Daar houden ze ook niet lang hoeven na te denken. En toen hadden we in wezen een janse editie rond de wirtschaft een Café Hamers gemaakt. En daar zijn wij van de aankleding aangepast aan de wirtschaft. We hebben je gevraagd voor de 20 meest gedraaide hits in zijn wirtschaft. Ja. Hebben we ook losse samenstellen. Dat hebben we natuurlijk ook door gedreend op het buurtfeest. En wat ook ganz wichtig is, dat je had van 3 uur bis 6 uur aan 1 stuk deur getapt hing de tiek. En ik kon natuurlijk nog als verouds, dat kon menig weersje lekker tappen.
En we hadden er zoveel plezier bij gehad. En daarna had ik hem ook zien genieten van de rest van het feest. Hou de familie erbij, de kinderen worden door. En ik moet zeggen dat we ontzettend voor worden met hem als boegbeeld van het feest. Dat wordt dus de speciale editie. Had er ook al eens een editie erbij gehad waarbij onvoorziene omstandigheden plaatsvinden? Ik noem maar slecht weer of weet je wat. Ja, voorhand. Eigenlijk moet ik zeggen, wensen nu. We doen het fest al vanaf 2006. Zo'n een paar jaar met corona uitgevallen. En vanaf 2006 hadden we eigenlijk immer redelijk veel geluk met het weer gehad. We hadden eigenlijk nooit een binnen scenario hoeven te bedenken bij dat fest. En natuurlijk, er zit een jaar erbij dat het gewinniger is qua weer. Ja, de crew van je het korter bij onder die tent. Dan had ik vanzelf wel lekker warm. Dat is trouwens zo om te huren dat de Ludo wel duur kennis door. Ja, zeker. Ja. Dat wordt voor sowieso daarvoor regelen. En dan zorg ik wel maar groot vuur, zeg maar, dat de lui fijn beschutst. Maar wat ik al zei, voor hen eigenlijk zelden slecht weer. Nu moet ik dat eigenlijk nu afkloppen. Wa? Doen we even samen. Dat rammelt ze. Ja. Zeg jongens, even over verbinding. We hadden het daar nog even over in het tussengesprek, Bart. Wat jou opvalt is dat na dat buurtfeest ook... Ja, wat je ziet bij het buurtfeest is dat er mensen van die vroeger in de buurt hebben gewoond, dat die ook terugkomen naar de buurt. En dan moet je zich voorstellen dat er lui die zijn er 15 of 20 jaar voet uit de buurt. En op dat buurtfeest komen ze eens terug om de banden aan te halen met de bekenden en de buren. Waar ze dus allemaal met z'n omgehangen. En een paar jaar geleden hadden we dus ook het thema door aangehangen. Dat was Back to the Hoods. En dat was natuurlijk een beetje een soort kwinkslag. Hè? Maar dat vind ik typerend voor het buurtfeest. Het is één grote reunie van bewoners en vooral ook oud-bewoners. En laten we nu die vrijwilligers eens even in het zonnetje zetten. Hè? Die gaan van ons echt in het zonnetje zetten. Want ohne die vrijwilligers jeet niks. En natuurlijk ook een compliment aan de Splinteren. Die het toch maar wel voor elkaar kent om dit voor de 16e keer te doen. En we weten allemaal wat erbij kunt kijken. Tekeningen die ze moest maken. Beveiliging, EHBO, BHV'ers, nummer op. Er gaan ze mikmak. Huurt er allemaal bij. En het moet toch gewoon lekker gezellig en jotjo. Wanneer jullie nog met Ro willen kijken wat er allemaal te doen is, wie kennen ze je vinger? Op je zichtsboog? Ja, onder andere. En als ik dan kijk naar de poster, inderdaad, bij de Splinteren, kun je op Facebook terugvinden. Maar er wordt heel veel aandacht ook besteed. Er is ook een rol van een Splinter, zeg maar. We zullen de naam niet noemen, maar hij is er wel. Er wordt heel veel aandacht besteed in de media. Allerlei krantjes. En je kunt niet zo gek benoemen of het buurtfeest komt wel ergens naar boven ploppen. In de Hallo stond het ook, hè? In de Hallo stond het ook. In de Hallo stond het ook. Om Bart even aan te vullen, als dat mag. Het is niet alleen maar, ik weet niet of ik het goed uitspreek, Bart, maar probeer maar. Böhmischer muziek. Maar zoiets. Maar s'avonds, dan speelt er een live band. En vorig jaar we pakken meestal bekende bands uit Parkstad. En vorig jaar hadden we Avalon's Dream. En dit jaar komt Solid. En Solid is ook echt een super band die er wel een feestje van kan maken. Solid, een band die al jaren bestaat, die ook op de WMC hebben opgetreden. Ook regelmatig her en der te vinden zijn. Een heel breed repertoire hebben, mag ik wel zeggen. Ik heb ze onlangs ook nog mogen ontmoeten en horen. Dus voor iedereen wat wil, zeg maar. Precies. We zijn ook eigenlijk allemaal stoot. Er zijn van allerlei dingen gezegd wat zo te doen is. En we zijn ook allemaal stoot dat de bouwerij Rolduc, die is ook elk jaar paraat met zijn stand. En daar werden de speciale beertjes die door op product gebrouwen werden door geproefd en verkocht. En daar zijn we Jans vroeg met. En als ze er dood zijn van hingen reedrings, dan zie ze alles voor ogen. Nee, complimenten ook aan Dun natuurlijk, want die maken de speciale beerser. Ja, jongen, dan wil ik van u een one-liner horen. Philip, gaat die van jou in het Nederlands worden? Ik denk het wel. Ja, dat lijkt me heel goed. De verbinding, daar hou ik het dan op. Ja, de verbinding. De one-liner van die, Bart, wat werd dat?
Ja, dan hoef ik me niet langer te bedenken. Want voorhand deze vergadering gehad. En dan voor het thema van volgend jaar al bedaad. En dat is door een medesplinteres bedaad. En dat is de Hoots in ons hart. Ik wens je een super 16e editie van Stoots op de Hoots. En ik zeg aan u, adieu. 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 Adieu.